is natuurlijk een grote eer voor mij om een beetje terug te zijn in mijn oorspronkelijke omgeving. Want hoewel ik in Amsterdam bij Eilders Clubje hoor, ben ik geboren in Deventer. En de Hansestad, wat wel genoemd wordt de Boekenhansestad, maar hier in Zutphen is het de antroposofische Hansestad. En ik ben natuurlijk fantastisch blij om hier te mogen zijn. Ik heb een gedicht. En dat heb ik al eens een keertje in Amsterdam gedaan. Maar het heeft te maken met de taal uit deze streek. En ik neem aan dat de mensen uit Zutphen dat beter kunnen verstaan in vergelijking met de mensen in Amsterdam. En het gedicht heet, en het gaat over de pijn van de vader door ons gecreëerd. Het gedicht heet Mooi Kiek. Nou, dan weet je al meteen dat het niet mooi kijken is, maar moet je kijken. Mooi kiek. Mooi kiek. Wat groot zijn wetboek is. En wat vol fretten zijn pennenlikkers bent. Mooi kiek maakt allemaal mis. En ons bent krek allemaal blind. Mooi kiek maar doe regels nul. En wat uw zinnen sloot. Moet je kijken waar de liefde hangt. En waar uw goden gaat. Moet je kijken waar uw geluk is blijven. Nu de hele zwik naar de kloten gaat. Moet je wat de aarde meurt. Wat ik mis, is een ezel en een pit. Nog eentje die de taal verstaat. Nu ons aardkloot in de fik staat. En wie allemaal maar nul en janken, heb je maar één antwoord op de vragen. Hoe redding bent niet de bank. En als ik God was, of kans je een andere zul, ik zou waarachtig opnieuw beginnen. Met Adam en Eva 2.0. Nou heb ik min of meer een taalspelletje. En dat heet de lente. En de bedoeling is dat jullie mij aanvullen en meespelen met de taal. Dus als ik zeg de oor druilt, dan roepen jullie knetterhard met z'n allen. Druiloor. Ja. De oor druilt. Druiloor. De kinkel boert. Boerenkinkel. De kuikens uilen. Uilskuiken. Het jong hoert. De drol flapt. Flapdrol. De zool halveert. Halve zool. De zwans lapt. Lapswans. En de poes smeert. Smeerpoes. Als de kloot droogt. Droogvloot. Oh ja. Kan iets later. Ja, okay. De zaklamp. De viool kloot. Klootviool. De neus zwamt. Zwamneus. De kneuterheid. Heikneuter. De zakkloot. De zakker. De broekscheit. De venterpotlood. Potloodventer. Het lutje zult. Zulletje. De madame kakt. Kak madame. De behanger lult. Lul de behanger. De vis bakt. Bakvis. De lul. Goed lul. De lul dropt. Droplul. De lul boert. Boerenlul. Dan wordt het lente. Ja, dan wordt het lente. Ondertussen moet je je wel realiseren, ik ga naar nummer 3. Paul. Moet je wel realiseren dat je hier in een café in Zutphen hebt lopen schelden, ja? Oké. Tot slot. Het gaat over oneindige liefde. En de vraag is altijd natuurlijk geweest, als je erover nagedacht hebt, mee bezig bent geweest. Wat was er eerder, de kip of het ei? Hey kip.
Op het einde. Dus mijn vraag gaat over, wat was er eerder? Het leven of de dood? Oneindige liefde heet het. Al mijmerend over een mogelijk leven, lag de dood al jaren te niks. Een werkeloze dood. Een levenloze dood. Niets dat hem zag of naar hem omkeek. Zijn leven was van het allersaaiste soort. De dood zag het aan. Dat nutteloze bestaan. En wat deed hij? Hij schiep het leven. Het leven uit de dood geboren. De dood stond op. Samen slapen, samen dromen, samen fietsen, samen werken, samen feesten, samen reizen, samen vrijen, samen leven. De dood was er altijd bij. Partner voor het leven. En toen vond de dood het welletjes en nam zomaar afscheid op de fiets. En met een laatste knuf trok hij bij een nieuw leven in. De dood kan niet dood. Dat is de oneindige liefde van het leven.